totaal aantal optekende verhalen stand tot nu toe aan 2014 is 16.867 precies. 16.867, waarvan de zagen, de zegen, het meeste binnen. Zo'n liedje 14.000. En wat dacht je met de vertellers? Waar ben je de meerderheid, de mooie of de vrouwelijke? Waar ben de grootste zwetsers in de vrouw? De mannen! Ja. Het totaal aantal vertellers die hij bedelwest had, ik weer van de week in Bollens-Longeren, zijn lied Skiedwarpen. Er zitten bij gelijk al zo'n 30 vertellers, onder andere Andries Bijma, een grote verteller, de mollenvanger. Het totaal aantal vertellers weer zo'n 160 die er onder de mensen aan had. Met Jaap Engels verbannen. Wie kreeg wordt in de politiek geschoten een probleem van de Zuid. En dan waren ze dus verbannen. En hij werd boeten Friesland zet en hij mij net waarom komen. En zo'n die tijd schreeuwt jullie van de kooi. En daar heb ik alle vertrouwen in. Komt Jaap Engels net meer in de boeken voor. Dus er zullen wel in orenboeken boeten Friesland voorkomen. De woorden. Wie ben van de woorden? Hier wennen uw oren. Hier kregen we mosterstip bij die jebels, de bielen. Soms joeg de petielen, o prei, ik wil roggene prikken. Hier waakt ze te klimmer en stiert in de simmer de rogge als goud in de speer. Hier lezen de skaden door wegen en paden. Het nerenkroot kroep door het dik. Hier kuren de zinnen tropleren grien hinnen. Hier viel elke woordje in de ritme. Verbouw is in een ontploegje. En dat wie heer geweten zijn, sterk eerlijk. Die zei, we gaan de reis heen. En daar achterin, daar ziet u iets van vormpjes voor vlaaien. Nou, dat ongetwijfeld van een banketbakker vandaan, want dat is zo'n stapel van allemaal dezelfde. Dat werd natuurlijk niet in een huishouden gebruikt. Maar om de een of andere reden heeft juist maar wel verzameld. Beste mensen, allereerst van harte welkom in dit Aula Theater Meerzicht. Mijn naam is Teer Koppenbouw en ik ben van Tresor. En het welkom, dat geldt ook voor de orenpartijen van dit boekproject. Dat is Utjouwerheid wat meer. Taalbureau Popkema en de stichting 100 jaar Damjaarsma. Een speciaal welkom voor de familie van Dus wat jullie moeten doen om de lezing te vinden is, ga naar de Volksverhalenbank. Dat is gewoon www.verhalenbank.nl. Daar staat een kleine voorstelling over Dan Jaarsma op. Je klikt op Jaarsma, dan ga je naar Jaarsma als verzamelaar en deze onderste link moet je hebben. Dat is de lezing die ik vandaag dus niet geef. Ik laat alleen de plaatjes zien en daar zeg ik heel kort wat bij. Er zit een hele grote biografie in het boek van Dan Jaarsma. En toen vonden wij het dus wel aardig om nog een collage, illustratie te maken, waar hij zelf in verwerken is, maar alle elementen, kaartjes van Friesland, waar hij zijn dingen zijn verhaal verzamelen heeft. En uiteindelijk, hij woont heel vaak op een fiets, op paard, en dus die is er ook in verwerken. En deze hebben nou Joet mooi naam, want deze is van Jurjen van der Kooi, omdat er de Joet aan bijwerken kan. Dus hartstikke mooi. En daarom vind ik het heel mooi dat ik nou die eerste exemplaren van dit prachtige boek Hoe lang je mooi aan het nijteen van die verhalenvertellers. En dat ben ik Grietje van de Bos Tibbesma, Bette Sisser van Geeske Kobus van der Zee en aan Hinke de Roos Bijma, Pakensisser van Anders Bijma. Als je naar voren komen willen, dan hoe lang je Alsjeblieft, en ik hoop je dat je er heel zo wat wil van gaat zeggen.
zo tekeningen lezen, ja, hè? Alsjeblieft. Fijn, dankjewel. Prachtig. Prachtig. Ja. Nou, dat is het. Wij hadden Beppe is er nooit zo heel veel verhaal van Beppe Jet, of tenminste, dat hebben we net oppikt. Misschien krijgt ze Jan iets gezegd van, oh nou, toen hingen wij net gevoel daarvoor. Maar we vinden dus nog wel heel mooi te ontdenken aan Dam Jaarsma en aan ons Beppe dat het boek er is. En dat we het aan ons vaak Beppe zelfs voorlezen kunnen. Zo'n mooi boek dat ik als, nou ja, zeg maar als, dat de spakers die verhaal zou vertellen hoe Dam Jaarsma en dat er dat alle keer opschramen had. Ik had er ik bij zitten toen van Famke weer van een oor of een oor als een uur of 8 jaar. Ja, mijn vriend is net zo goed meer, ik probeer als kind van een jaar of 8, 9 en dan kwam dus, zat mijn grootvader aan tafel en Jaarsma zat er ook al bij en die legde dan uit wat je ging doen. En zo werden de verhalen verteld en opgeschreven. En ik ben altijd nog trots als kind zijn dat ik erbij mocht zijn en dat ik in mijn gedachten nog heb van dat was ik die ook bij die verhalen is geweest. Dankjewel uitgevers en dankjewel Dam Jaarsma.